Suzanne van Herten Lokweeske, hoe mooi is dit? Ja, super mooi. Het is denk ik een prachtige afsluiting van dit hele mooie jaar. Ja, maakt het ook mooi dat de topsporters en dat de vakjury van topsporters, dat die voor de kiezen, hè? Ja, het is fantastisch dat ook de sporters hier een steentje aan bijdragen en dat die voor mij hebben gekozen. Dat is natuurlijk fantastisch. Ja, toen was het podium oproepen en toen? Ja, toen was ik heel erg blij en ja, toen kwam mijn fantastische speech, die volgens mij wel goed is gelukt. Ja, super. Ja, dan moest dus nog speciaal die shorttrack collega's bedanken, hè? Begreep ik uit die speech. Ja, Daan en Shinky die hadden, of in ieder geval Daan had eigenlijk gevraagd, ja, je moet natuurlijk wel even Daan en Shinky in het speciaal bedanken, als je het wordt. Dus dat heb ik gedaan. Wat hadden Jekke weer dienen om daar hier te brengen? Ja, natuurlijk dat ze er eigenlijk altijd voor me zijn. En het zijn gewoon fantastische teamgenoten. En ik kan altijd lol met ze hebben. En dat is ook heel erg belangrijk in sport. Ja, het is misschien wel wat een clichévraag, maar hier is het voor dit hier toch dat het al is in de Soer, maar winst op Olympische Speel, nou deze titel erbij. En als het just noost is. Ja, dat had ik van tevoren dat niet verwacht. Maar ja, dat is wel fantastisch dat dit zo mag afsluiten. Ja, dan hebben we volgende week NK Oostan. Kist dit wel goed vieren of met de blikken weer op het rieden en op het shorttrekken? Nee, we gaan het niet te laat maken. We moeten gewoon morgen weer trainen. Dus ja, op dit moment zitten we midden in het seizoen, dus dat is heel erg belangrijk. Net even kijken wat letter beginnen morgen. Ja, we beginnen wel iets later, maar dat is het ook wel echt hoor. Ik sta morgen gewoon, ben ik weer twee keer aan het trainen. Lokweeske en geniet ervan. Dank u wel.